Leuk, hè? En weet je wat nog veel leuker is? Dat je nu nog 3 weken een liedje in de kop hebt. Hé, wat denk je? Heb ik gewoon zelf geklauwd. Oh, ik zeg alleen de truckweg wordt een beetje problematisch. Op A73 meende meneer leuk te zien. Wordt een tunnelstuk door de kop door het taken, heer. Ja, nu, ik ben afgelopen zomer een weekendje naar de Efteling geweest. Ja, dat bedoel ik koos er niet echt met lachen. 3 uur stonden vooral in de rij bij de bobbaan. Ik denk nog eens even aan kijken wat daar los is, hè. Stonden een paar volwassen kerels. Oh, ik durf niet. Nederlands Olympisch bobsleeteam. Oh, ik denk dan maar naar de Python, hè. En ik stond er te wachten, Oh, ik ging in den weer wachten, dan ben ze een hele serieuze zaak, hè. En zo ben ze dringend, Nigel de Jong met de selectie moest gaan zetten. Mijn baas zei altijd, als ze in een benarde situatie komt, dan moest ze leren out of the box te denken. Ik denk, dit maakt de kalm, ik doe het dadelijk in de box. Maar uiteindelijk hou je het gered, hè, tot de grote boodschapper. Maar ik zeg het allerergste, nou wat ik toch kan gebeuren als ze er zit, hè. Oh, maar weet je wat een vuil hier is? De wersen wie hier op nog papier hier. Oh, gelukkig hou ik nog het zachte broodjes in de koelbox liggen. Oh, lekker! En s'avonds zien we in het Efteling Hotel blijven slapen. Dat hebben ze allemaal van die themakamers. Oh, ik zeg tegen de meisje aan de receptie, ik zeg, mogen we weer gaan slapen in de kamer van Doornroosje? Oh, zit de vrouw wat romantisch van dich. Oh, ik zeg, dan sleep ze tenminste 100 jaar. Leuk, hè? En weet je wat nog veel leuker is? Dat je nu nog 3 weken een liedje in de kop hebt. Hé, wat denk je? Baas zei altijd, als ze in een benarde situatie komt, dan moest ze leren out of the box te denken. Oh, ik denk, dit maakt de kalm, ik doe het dadelijk in de box. Maar uiteindelijk hou je het gered, hè, tot de grote boodschapper. Maar ik zeg het allerergste, nou wat ik toch kan gebeuren als ze er zit, hè. Oh, maar weet je wat een vuil hier is? De wersen wie hier op nog papier hier. Durf niet. Nederlands Olympisch bobsleeteam. Oh, ik denk dan maar naar de Python, hè. En ik stond er te wachten, Oh, ik ging in den weer wachten, dan ben ze een hele serieuze zaak, hè. En zo ben ze dringend, Nigel de Jong met de selectie moest gaan zetten.
Ja, mijn ba- Heb ik je hand zelf geklauwd? Oh, ik zeg alleen de truckweg wordt een beetje problematisch. Op A73 meende meneer leuk te zien. Wordt een tunnelstuk door de kop door het taak hier. Ja, nu, ik ben afgelopen zomer een weekendje naar de Efteling geweest. Ja, dat bedoel ik. Ik koos er niet echt met lachen. 3 uur stonden vooral in de rij bij de bobbaan. Ik denk nog eens even aan kijken wat daar los is, hè. Er stonden een paar volwassen kerels. Oh, ik durf niet.